hardloop Reinhard. Hey, iets gaat doen bal mee. Ja, leuk vandaag gewoon 50 alweer warm was. Oh jezus. En mijn stem is nu al deel. We gaan hem dus de eerste slim ook uit kunnen wachten te zien. Ja, dat is wel. Mooi Reinhard. Hardloop, gooi van die bal. Aiden, van die bal. Dat was hij. Mooi Aiden. Gooi die bal. Jaman, raak eens die bouwing. Hoe pin is het, hè? Goeie opwarming gehad. Dit wordt hem Voor de foutjes. Daniel, niet op de tuin trappen. Het is niet zo drie bij de gym. Het is wel een jaar, dus ik heb achtergekomen. 15 jaar Hardloop. Go Liam, gooi. Oh, amper, mooi Liam. Ja, mooi zo. Zero, extreem. Ja. Zoveel actie, hè? Daar komt niet eigenlijk voor je. Eerste 100 meter. Ja. Keer Daniel, keer. Gooi. Mooi Daniel. Dat is mooi. Daniel. Mooi Daniel. Javan, mooi gehad.